wat ik meemaak in mijn leven schrijf ik elke avond even in mijn dagboek. In mijn dagboek. Het is een boekje vol geheimen en ik heb het altijd bij me. Het is mijn dagboek. Het is mijn dagboek. Van de reis. En het kamperen. Van mijn schoenen en mijn kleren. Wat ik nooit meer wil vergeten. Maar wat niemand hoeft te weten. Schrijf ik s'avonds na. Op mijn gezicht. Of het mooi of lelijk weertje is. En hoe het met mijn beertje is. En als ik klaar ben, gaat het boekje dicht. Allicht, allicht, allicht. Wat ik meemaak in mijn leven, schrijf ik elke avond even in mijn dagboek. In mijn dagboek. Of ik moe ben, of je blij bent, dat weet ik alleen. Ja, jij bent toch. Niemand hoeft te weten, schrijf ik s'avonds na het eten. In mijn dagboek, in mijn dagboek. Dag, Nijntje Pluis. Ik heb een bootje geregeld bij een echte Italiaanse visser. Wat leuk! Maar waar is het bootje? Hij komt het zo brengen. Oh. La bella cosa, un giornate sole. Ah, questa è la sua barca, signor Pluis. Wat zegt hij? Hij zegt, meneer Pluis. Hij heeft een beetje moeite met de ui. Grazie, grazie, signore pescatore italiano. Prego, signore. Horen jullie dat? Vader spreekt gewoon vloeiend Italiaans. Ja, hij kan wel paus worden. Signora. Si? Signore. Dit is Nijntje Pluis. Oh, Nijntje Pluis, la bella bimba. Allee. Meisjes, gaan jullie de koffers maar halen? Goed, dat is dan afgelopen. Ik bedoel, afgesproken, signore. U neemt de auto. No capito. La macchina, la macchina. Ja. En dan gaan wij met de barca, met de boot, zal ik maar zeggen. Signore. Vader. Moeder. Oh, moeder. Hebben we alles wat we nodig hebben, moeder? Ik geloof het wel, vader. Goed, dan zou ik zeggen arrivederci, signore pescatore italiano. Arrivederci, ja. Signora. Hey. Past u wel goed op onze auto? En op onze caravan, piscatore. Per lei, la bella capitano. Prego. Prego. Arrivederci, bella. Ja, arrivederci. Ah, la bella cosa. Un giornate sole. Goed, allemaal aan boord. Bella capitano. Si. En voorzichtig hoor, meisjes. Niet overboord vallen. Tros los en volle kracht vooruit. Kapiteintje Nijntje is een land in zicht. Kapiteintje Nijntje, pak het weerbericht. Kapiteintje Nijntje, is het eb of is het vloed? Kapiteintje, kapiteintje, gaat ie. Kapiteintje Nijntje, wat ik vragen wil.
Dag, dagboek. Lief dagboek. Het is een hele lange en een hele leuke vakantie. We gingen eerst met de caravan en toen... En daarna met een bootje. Moeder wilde eigenlijk liever niet zo ver weg. Ach, weet je, vader, ik maak me gewoon echt een beetje zorgen om oma. Maar vader zei... Ach, maak je niet druk. Mijn moeder is van ijzer, die wordt vast 100. Net als jij. Nou, dat hoop ik ook, want ik heb de liefste oma van de hele wereld. Zo, en nu ga ik slapen. Morgen zullen we wel zien waar we zijn. Moeder Pluis? Ja, vader? Waar zijn we eigenlijk ergens? Vader? Ja? We zijn in Afrika! Joh! Oh, vader, het is prachtig hier. Maar, ach, je weet wat ik heb gezegd, hè? Stel nou dat er iets gebeurt met oma, dan zitten we wel erg ver uit de buurt, hoor. Lieverd, waarom zou er iets gebeuren? Probeer nou eens een beetje te genieten. Hoor jij die trommels? Ja. Ik vind dat zo lekker klikken. Ik ook hoor, vader. Mag ik deze dans van? Als we terug zijn, moeder Pluis, ja? Dan beginnen wij ons eigen orkest. Weet jij wie er heel goed kan drummen? Nee. Opa! Ook een oma kan weer heel goed saxofoon.
volgens mij kan niet... Vader, hoe zou het nou toch met oma zijn? Lieverd, maak je nou geen zorgen. Kom, we gaan daar bij die trommelaars kijken, want volgens mij kunnen die echt wel heel erg goed trommelen. Lief dagboek. Vandaag hebben wij een kokosnoot gevonden. Dat is een harige bal en die groeit aan een hele hoge boom. Ja, dat zal wel. Hij liep zomaar met me mee. Wat is hij groot? Ja. Vader! Moeder! Meintje! Nina! Een olifant! Oh, nee toch, hè? Altijd wat met die kinderen. Dat is je mobieltje. Och, ja. Nou, schoon je. Met moeder Pluis. Opa! Ja? Och, nee. Wat erg. Och, mijn hemel. Ja, natuurlijk, opa. We doen wat we kunnen, opa. Heel veel sterkte. Wat is er? Moeder Pluis, wat is er? Het is je moeder. Ze ligt in het ziekenhuis. Het hart. De hart? Oh, vader, we moeten zo snel mogelijk weer terug naar huis. Maar zie, nu zitten we dus helemaal in Afrika. En daar ben ik de hele tijd zo bang voor geweest, vader. Moeder Pluis, ja? Geen paniek. Ik bedenk het. Oké. Okay. Ja. Nijntje en Nina, ik moet jullie wat vertellen. Opa heeft net gebeld om te zeggen dat oma in het ziekenhuis ligt. Oma heeft last van de hart. En opa is een beetje overstuur en... Nou, weet je wat, meiden? Wij gaan gewoon zo snel als we kunnen weer terug naar huis. Oh, wat erg! Denk je dat het goed komt, moeder, met oma? Denkt u dat het goed komt, zuster, met oma? Oh, dat duurt natuurlijk weken voordat ze helemaal uit... De Afrika hier naartoe zijn gekomen. Oma. Zeg nou toch eens wat. Zeg, heb je de koe nou al gemolken vandaag? Waarom vraag je dat? Ik zou wel een glaasje melk lusten. Waar
vader hem vandaan gehaald heeft, wil hij niet zeggen. Maar hij heeft een luchtballon op de kop getikt. En met die luchtballon gaan we naar oma. Jotem! En Nina is nu al in de wolken. Zo, kom maar allemaal aan boord. Oh, vader. Ik weet het niet hoor. Ik vind het allemaal best eng, zo'n luchtballon. Ach, kom nou maar, lieverd. Als de wind een beetje meewerkt, dan zijn we met deze luchtballon als de wiede weer gaat terug bij opa en oma. Dus kunnen we? Vooruit dan maar. Wat zie je, Nina? De schildpadden. En de olifant. Dag! Oh, en ons bootje? Och, arm. Dag, bootje. Nou, daar gaan we dan, meisjes. Out of Africa. Klik. Meisjes, als we straks bij oma in het ziekenhuis komen, dan moeten we heel stil zijn, oké? Heel voorzichtig lopen, meisjes. Zachtjes, zachtjes. En de boel niet slopen, meisjes. Zachtjes, zachtjes. Rustig met de deuren, meisjes. Zachtjes, zachtjes. En vooral niet zeuren, meisjes. Zachtjes, zachtjes. Zeg maar, lieve, lieve oma, oh, wat houden wij van jou? En we hopen dat u beter wordt en gauw. Lieve, lieve, lieve oma, oh, wat houden wij van jou? En we hopen dat u beter wordt, ja nou. Oh. Niet meteen vertellen, meisjes. Zachtjes, zachtjes. Oma moet herstellen, meisjes. Zachtjes, zachtjes. Maar ook niet gaan zimmen, meisjes. Zachtjes, zachtjes. En een beetje dimmen, meisjes. Zachtjes, zachtjes. Zeg maar, lieve, lieve oma, zit niet bij de bakken neer. U wordt vast en zeker 100 op een keer. Lieve, lieve, lieve oma, zit niet bij de bakken neer. U wordt vast en zeker 100 en nog meer. Zachtjes, zachtjes. Heel voorzichtig. Dag oma, waar zijn we weer? Oma! Nijntje! Dag oma! Dag Nijntjes oma! Dag kind. We hebben een kokosnoot voor je meegenomen, moeder. Ja! Dat zal smaken. Heel gauw weer beter worden, hè moeder? Sst. Moeder. Moeder. Och, lieverd, wat is er? Ik heb opa nog nooit zien huilen. Ik ook niet, kind. Gaat oma nou dood? Weet je, Nijn, op een keer gaan we allemaal dood. Daar is niks aan te doen. Nee, dat is waar. En oma is heel sterk. Vader gaat straks met de dokters praten. Ik wou dat ik wat kon doen. Och, lieverd, jij kan toch wat doen? Als jij oma nou eens dat voorleest. Uit mijn dagboek. Uit je dagboek, ja. Oh, daar knapt ze vast van op. Goed idee. We moeten echt naar huis. Straks stoppen ze opa hier ook nog in een bed. Hij begint steeds onduidelijker te praten. Wie komt toch helpen? Wie koet toch elke? Ja hoor, vader. Wie koet toch elke? Waar heeft die man het over? Altijd wat met die ouders. Och, vader. Wie koet toch elke? Ik moet nog melken. Wat zegt hij? Ik moet de koe nog melken. Oh. Maar dat kunnen wij toch ook heel goed, Nijntje? Dan helpen we hem toch. Ja, doe jij het maar, Nina. Ja. Ik blijf nog even hier. Tot straks, Nijn. Tot straks, moeder. Oh, oh, dag kind. Ben je er nog? Ja, oma. Oh. Oma? Ja, Nijntje. Gaat u dood, oma? Ja, Nijntje. Maar nu nog niet. Ik heb pillen van de dokters. En die helpen te goed. Maar er komt natuurlijk een dag... Zal ik u wat voorlezen, oma? Nou,
Graag, Nijntje, mijn kleintje, mijn witte konijntje. Ik heb je de dagboek niet voor niets gegeven, toch? Nee. Lief dagboek. Lieve oma. Ik zal je vertellen wat er allemaal gebeurd is. Helemaal stil is het nooit in Afrika. Je hoort allerlei grote en kleine dieren en af en toe getrommel. En toen wilde vader gelijk een eigen orkest beginnen. Wat een geestig idee. Wilde hij dat? Ja. En vervolgens... Dat is beter dan en toen... kwam Nina uit het bos met een olifant. Nee. Ja, nee. Ja, een hele grote olifant. En vervolgens zei ik, hoe kom je daar nou aan? En vervolgens zei Nina... zat in mijn lunchtrommeltje. Nijntje, ik voel me opeens een stuk beter. Oma, denk aan uw hart. Ach, mijn hart, Nijntje. Dat slaat weer netjes in de maat. Alle dokters zeiden het is zeer bijzonder. Kijk maar even naar de foto's. U bent een geval apart. U bent weinig minder dan een medisch wonder. Een oma heeft een heel groot hart. Ho, ho. Een oma heeft een heel groot hart. Mooi. Alle zusters zeiden ieder hart zou stoppen. Maar het uwe maakt een frisse, maakt een splinternieuwe start. En het kan nog vele jaren blijven kloppen. Een oma heeft een heel groot hart. Ho, ho. Een oma heeft een heel groot hart. Een hart dat klopt voor jou, mijn zoon, en voor je lieve vrouw. Voor Nijntje en voor Nina, en natuurlijk man van mij. Voor jou, voor jou, vooral, vooral, voor jou. Ach ja, ik heb pillen of capsules, of hoe heet het? En mijn oude motor loopt weer 1, 2, 3 miljoen miljard. Het verbaast ons niet, de hele wereld weet het. Een oma heeft een heel groot hart. Oh oh. Een oma heeft een hart dat leeft. Moeder. Een oma heeft een heel groot hart. Oh oh. Wat hoor ik? Dat is de toeter van een auto, jongen. Ja, dat is de toeter van een auto. Oma hoort weer alles, maar volgens mij, moeder Pluis... Is dat de toeter van onze auto? Kom op, we gaan kijken. Maar nou begrijp ik het even niet meer, hoor. Dus die auto die is helemaal uit Italië in zijn eentje hier naartoe komen rijden. Die navigatiesystemen die worden steeds slimmer, zeg. Nee, opa. Ten eerste was die auto niet in zijn eentje. Want hij had de caravan bij zich. Ja! En ten tweede denk ik dat de Italiaanse visser de auto heeft teruggebracht. Grazie, grazie, signore pescatore italiano. Ciao. Ciao. Dat was die Italiaanse visser, die heeft de auto teruggebracht. Ik had hem even onderschept. Nina, kijk nou. Oh, dit is helemaal niet goed. Oma moet in die rolstoel. Ja, ja. Nee, nee. Opa moet in de rolstoel. Dat is handig voor het melken. Want dan schuif ik hem zo hup onder de koe. En dan kan hij meteen beginnen. Kijk nou. Jouw moeder is gewoon weer helemaal de oude. Ja, ze heeft pilletjes. Nou, dit zijn wel hele goede pilletjes zo te zien. Precies, moeder Pluis. Dus volgend jaar dan nemen wij opa en oma gewoon weer met ons mee op vakantie. Oh, en wat gaan we dan doen? Volgend jaar? Volgend jaar? Ja? Dan gaan wij nog veel verder weg dan dit jaar. Oh, vader, dat... Ach, dat kan toch helemaal niet? Dat is toch veel te duur? Nee, want wij beginnen ons eigen orkest. En dan spelen we onze liedjes zo, s'avonds laat, op straten en pleinen. En daarna, Bella, ga jij met de pet rond. Oh, vader. Wat? Wat een geweldig leuk plan. Dat is wel echt een heel geweldig leuk plan. Dames en heren, jongens en meisjes, opa's en oma's en alle konijnen.
hartelijk welkom bij... Da, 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 da. Het orkest van Meentje! Applaus! Met op de drum... Opa! Op de bas... Als een boekje niet kan boeien, als je somber bent van binnen. En er komen geen vriendinnen. En de hele dag is knudden met een rietje. Spelen liedje, spelen liedje, spelen liedje. Spelen lied, spelen lied, want dan voel je geen verdriet. Spelen liedje, spelen liedje, spelen lied. Spelen lied, spelen lied, want dan voel je geen muziek. Spelen liedje, spelen liedje, spelen lied. Met oma gaat het weer heel goed. Misschien komt dat wel omdat... Wat zit je te doen, Eindje? Ik schrijf in mijn dagboek dat ik oma had voorgelezen wat ik in mijn dagboek geschreven had. Hè? Maar dat weet je dagboek dan toch al? Nee, Suffie. Maar ik leg het je nog wel eens uit. Waar was ik? Oh ja, morgen moeten Nina en ik weer naar school, want de vakantie is voorbij. Maar vader en moeder maken alweer plannen voor de volgende vakantie. Ga je dan weer mee, Nina? Si, nietje ploeies. Fabienne, school is leuk, maar vakantie is nog een stuk leuker. Volgend jaar gaan we weer op stap. Volgend jaar gaan we met z'n allen weer naar verre vreemde landen. La la la, ja.
op reis gegaan.